Hey guys, gaat natuurlijk Wouter vandaag doen met Transport Fever. Ik denk dat ik een vrachtlijn ga maken. Ik denk dat ik hier olie naar de olie ding en dan naar de stad. En dan doen we de brandstof, weet je wel, want die hebben ze in de stad nodig. Hier bijvoorbeeld in de residential industrial, hier kunnen ze brandstof gebruiken. En ook hier graan en dieren. Daar kunnen ze brood van maken. Van dieren brood maken vind ik heel uniek. En dan kunnen we naar Wilmington en misschien zelfs DJ City. Dus dat ga ik doen. Eerst even deze. Deze is echt heel erg basis. Oké, de twee lijnen zijn gemaakt. Eentje gaat sowieso en de andere gaat sowieso. Geweldige lijn. Kijk, hij doet het ook al gewoon goed. Deze maakt brood, deze maakt wel dieren, livestock. Dieren, mooie diertjes, mooie koeien en shit. Kijk, het zijn ook gewoon koeienhoofdjes. Jongens, we moeten echt... Holy shit, we hebben geld. We moeten echt even een nieuwe trein op deze lijn hebben. Dus ik ga die alvast even kopen. Maar we verdienen nu fucking heel erg veel geld. Holy shit. Geldprobleem is opgelost. We gaan even deze dingen repairen. We hebben nu genoeg geld om deze dingen te connecten. Hé, nu niet meer. Ik heb nu hier een lijn opgezet met wat brandstof die heen en weer gaat. Nou ja, het gaat nogal goed. En hier begint ook heel veel zich op te stapelen. Dit ding is geüpgraded. En denk nu dat hij heel veel kan maken zonder mijn toestemming. We hebben trouwens wel bakken met geld. Bakken met geld en vracht. We hebben nu heel veel geld. We hebben nu weer gewoon ons geldprobleem opgelost. We hebben gewoon een redelijk stabiele ding. Ook al gaan we per maand verliezen ongeveer 500.000. Maar ja, maar daar krijgen we ook wel weer bij. Alles maakt nu heel veel, best wel veel winst. Behalve dit en dit. Maar dit komt gewoon omdat er nog niet zoveel wordt. Deze is net begonnen en lijnen moeten op gang komen. Maar vonden jullie dit nou leuk? Smash het like button. Smash ook even de like button als je meer van wilt zien. Abonneer als je meer van mij wilt zien. Reageer als je de volgende keer wilt zien. En ik zie jullie later. Bye bye.